Waar is guys? Episode 3. Wordt gekomen tot op een punt dat het goed gemaakt het en goed verkoopt het. Maar allemaal weet dat, we willen dat weten. Want dat, we focus guys in hoe dat focus dat. Hoe het alles hij kijk uitverkoopt. De vraag moet hoe de fuck het guys dat doen. Maar het is saus. You gotta need haters, bro. You need haters to keep hating. You know what I'm saying? Hey, dit was ik, doe me een dappie. Hoor de vannacht af stof ze lappie. En Debo en Rino was vol van mijn body. Hoor ze het sinds maar die week lijkt funny. Die product is op maar die pak lijkt fladdy. Zal ik het werk, ja die outcomes money. Ik het gezien, ze wijze gestudy. CSI take the streets and money. Hey, take. Als ze wil beef, krijg beef op tape. Ze wil een spin, kan ze beef op tape. Kom in de gong en is beef op tape. Hey, take. Als ze wil beef, krijg beef op tape. Ze wil een spin, kan ze beef op tape. Kom in de gong en is beef op tape. Hey, take. Als ze wil beef, krijg beef op tape. Ze wil een spin, kan ze beef op tape. Kom in de gong en is beef op tape. Hey, take. Als ze wil beef, krijg beef op tape. Zijn we hier vandaag, guys? Guys, as we zijn EP namens Race Rules, we basically praten over wat gaan het met die top. Juist nou, ik heb een vraag voor jullie. Wat van die nieuwe dorp wat jullie nou in de laatste tijd gedaan hebben, jullie geïnspireerd om het te doen? Wat ik zou zeggen, ik denk dat we familie is met Clintpo en Nine, Annie Breaky, maar we gaan voor IT, hij was in inspo, zien ze. Ja. Maar ik inspo afgekregen was, de teaser die, dat was een teaser wat gemaakt had, dat ooit gieren met zwart mee. En natuurlijk als je de big print, nee, als je een type camera gedingen, als je voor van, je weet, als je hoofd aangaan in die big story achter hij, ze ooit gedenken aan, hij zal ook eens nou, niemand zal denken aan die, maar ooit nog gedenken aan, om het net deel van die brein te maken, ready for war. So, wat de inspiraties is daar wat jullie aan die dorp kan geven? Like, enige wijze woorden van jongmannen naar die gemeenschap buiten. Dus een inspiratie wat ons wel kan geven. Ja, Als het nou voor mensen dat die clothing brand wil beginnen, over algemeen. ja, clothingbrand en over algemeen. Maar ik zou zeggen, moet je stoppen. Als je enige iets wat je wil doen of wat je wil maken, of course in het begin gaan ze wel comparen met mannen wat er bij stap 50 is. En zij wil stap 1. Verstaan? Maar in orde voor jou om voor hulle te comparen met, moet je tot de stap 50 komen. En moet je vanaf 1 tot bij 50 komen, als dan je stap 2 doen. Ze kan niet jump van stap 1 af tot bij stap 50. Ja. Want dan gaat je niet weten wat hem te maken. Want ze weten, oké, hij man kan misschien bij stap 40 beginnen. Als hij bij stap 3, dan compare je jezelf met hij wil bij stap 40 beginnen. Dat is van. Ja, in wat voor mij ambos is dat ik het wel steeds ambos is. Kijk veel mannen wie vandaag gaat zijn. Hoe kan ik zeggen, als je veel mannen mannen wat beter gaat zijn, of zal zij ook proberen om beter te wezen. Uiteindelijk. Right, nou ik zie mos jullie guys is lekker ouwens man. Wat maakt voor jullie zo uniek? Hij is wat ik niet van jullie wil weten. Jullie in jullie brein, wat maakt voor jullie uniek? Nee, Maki! Ik moet de klaar hier! Hij is gouden. Sarah ben ik een Maki. We Uniek. Voor mij persoonlijk is elke lusting, het is unieke flavor in die brein zien ze. Kijk, het is een unieke flavor. Hij kan veel meer zeggen vertellen van hem, waar hij naar die brein te brengen. Ik kan veel meer vertellen wat ik intent kan van. Het begint zo'n beetje. Vertel over hem meer. Wat zij naar die brein te brengen, wat voor jou uniek maakt als een voor van jullie dan. ik zal niet zeggen, ik is uniek. Ik zal niet zeggen, ik gebruik wat ik heb. Yep. Ja, ik zal niet zeggen, ik is uniek. Ik zal niet zeggen, ik gebruik wat ik heb. Ik was baie goed in tekenen op de lagere school en op de hogeschool. Ik was gefocust om werk te doen, zo. Anders zou mijn schoolcollega groen geweest zijn. I don't know. I don't know. Sarah Momski for keeping me in school. En ja, ik zal niet zeggen, ik is uniek. Ik zal niet zeggen, ik doe iets wat ik al die pad gedaan heb. En met de jaren van die guys, ja, heb ik net van mijn visions to life te brengen. Ik wil van mensen
wat ik iets voor gedoen het, of wat ik iets voor gepaint het, of wat ik iets voor gedesigned het, en wat loop met hij. Als dan pas dus ik is trots op je feit dat iemand kan lopen met iets wat in mijn brein was. Ja. En voor mij persoonlijk, die oude meer die oude wat nou teken en zo. Voor mij was het net, ik was die oude wat gehouden van zoals een garments krijgen. Dus ik zou mijn eigen type jean krijgen, met mijn eigen type style en zo. Dus naaldwerk, ik was die oude wat zo goed kan doen. Zo. Om die grijs brein te beginnen was het bij zoals een, nou kan ik mezelf basically express van jullie. En wijs wat ik ook kan doen. Buiten din wat mensen klaar weten van mij, van jullie. Fact. Kijk, je hebt bij mij als via die al opgezet van, kom aan, als je nog een braaf was, dan moet je na het werk en dat, wat ik kon gebangen, het is mijn unieke view of wat ik speciaal doe is video's maak, edit en zo. Ik kon dat gebangen naar die brein toe. En wat ik ook wil zeggen is, ik heb die visie gezien, hij heeft me die visie verteld en ik heb het geloofd. En dat is maar dat zin. En het is ook goed dat je rol kent, sinds je weet wat je in de tafel te brengen, algemeen, en dan ook je algemeen maken is een goede type team te vangen. Facts. En laatste ding dus, als je enige iets goed wilt doen, you gotta have a team. Ze hit straks en hoe van ze kan niet zijn manufacturers praat, ze kan niet kleren lopen, ze kan niet geld overbetalen, ze kan je foto's wat ze kan je foto's wat ze kan je model wezen. Ze kan niet allerlei goed doen alleen niet, je hebt een team nodig, een baie goede span. Ik wil nog iets voor die mensen zeggen, als je net van ze koopt een t-shirt, zien ze koopt courier, ze koopt foto's, ze koopt garen, ze koopt labels, allerlei goed. Ja, Met die laatste drop, nee, heel veel als je in de oorzaak nee. Ons het basically baie werk gehad van hoekom ons het die dynamites bestel aan die kap. Wat is die plek se naam weer? Fabric World. Ons die denim die fabric het is aangekoop. Die knopen van die jeans het is op Timo of op Sina koop. Timo of Sina. Of ja. Waarom met Timo of Simo? Ja. Ons het daar aangekoop. Ons het die lab. Het is op het is met Demtex gekoop. Julio het goed gemanufactured en allerlei goed en goed in elkaar gezet en allerlei. En uit die screen supply en oorzaak supply en allerlei en oorzaak nou toe die screen print gaan doen zelf en zo ouens as jy net, jy koop nie net as jy 'n t-shirt of so nie, jy koop ooit bloed, ooit sweet, ooit weekend. And big shout out to Anne-Marie. Big shout out to Anne-Marie for putting this shit together. Yeah, bro. Ja, en guys, dus ons weet die buiten niet allemaal hou van ons. Yep. So, wat as julle amper soos wat hoeveel julle van hy wat mense sleg gaat sê van julle of so. Wat hoeveel julle bo man. Can I answer this? Yep. You gotta need haters, bro. You need haters to keep hating. You know what I'm saying? Van as mensen niet haten, dan doen ze niet iets recht. Hij zit erin. Die mensen moeten haten als ze zien, nou, hij man doet iets recht. En hij maakt voor een beetje kwaad, because they don't do it right. En ze kan ook jullie allemaal veel lief weten. Het gaat nooit zo werken. De baat is wel allemaal veel lief weten. Het gaat nooit zo werken. Facts. What do you say? Ik zeg niks. Yeah, it is moving on. Wat soos ons weet, die journey kom nie van gister af. Het kom nou al van 'n lekker ruk af. So sê vir my, hoe was die journey nog so ver vir julle? Oh man. My guy. I was baie ups and downs, bro. My guy. Kom ik zeg. Als daar, wanneer je voelt, nee, het gaat niet werken. Of als te veel werk, of als te veel dingen. Die visie wat je nog komt, mis net die visie wat je nou bij weet. Like, je kan denken aan een kwaai baadje wat je kan maken, maar dan is je niet lab wat je een baadje kan maken. Ja. Verstaan je? Maar hou net aan, moet stoppen. Gebruik wat je hebt. Hij ziet die ding, die main goal voor mij. En wat die journey ook een beetje makkelijker maken is. Ons gebruik net wat ons heeft. Ons kan niet net per me wacht voor groot budgets en big budgets. Als je werkt met een klein budget, als je kan werken met een klein budget, dan kan je werken met een groot budget. Hij zou het werken. Ze kan niet sparen tot op een groot budget. En dan. Hij weet niet wat hem te maken heeft, maar een klein budget gaat voor hem leren
om meer te doen. En as jy goed budget kom, maar kan jy weet, nou jy kan aan toe gaan, jy kan aan toe gaan en jy kan aan toe gaan. Hy is wat ek kan sê, wat vir ons ja, basically in die stad, om te werk met wat te sê. En ek wil vir julle sê, nee, met die ooit drops wat ons nou al gehad het, niks het basically 100% gegaan soos ons het nog gehad het. Niks het 100% gegaan. Ons het nie die jeans 100% gekry soos ons het gesoek het. Ons het nie die hemde 100% soos ons gekry soos, maar dit was daarom 80%. So, ons het gemove met dit. Ja. Fix, ja. So nou wil ek weet, het julle type target wat julle jag of is julle klere vir almal? Ons klere kan nie vir almal sien. Van as mense wat hou van Nike, hou hulle van Adidas. As mense wat hou van Adidas, hou hulle van Pumas. But wat ons wil net kry is like a type of feeling. Wanneer jy die brand aan het, dan moet jy voel soos iemand wat bereid is vir enige ding. Sy is bereid om uit jou hoed te kom. Sy is bereid om uit jou comfort zone te kom. Sy is bereid om alles te lus, om dit jou visie te volg. Want dit is wat ons doen. Hy is wat ek sê. Nou, kan ons net vir die mense insig gee oor hoe die next drop sal lyk? Cozy. Kyk, ons fokus besig altyd op die garment sien jy. Ons het sal Wat sê wat het is? Ja, ons kan sê. Ons gaan basically hoodies drop, sien jy. Ons gaan nog nie 'n color, ons gaan een color drop, ons gaan nog nie die color announce. Maar daar gaan hoodies wees en massies. 260 GSM. Ja, so ons gaan basically focus om goeie garments te doen. Ja. So julle gaan nou basies 'n winter style doen of doen julle nie styles nie? Is dit net Okay, ons gaan 'n winter style. Nie 'n overcut sien nie. Basically 'n generic type of hoodie. Verstaan? Maar ons gaan hom What do you go? Custom. Yeah, we're gonna customize it. Yeah. in pricing? Ek weet nou nie hoe julle pricing loop nie, maar baie mense kan kla oor pricing en baie mense kan sê julle vra te min geld. Soos ek vir jou gesê het, nee, as jy by ons koop, jy koop nie net jou t-shirt of jou jean nie. Jy koop sweet, jy koop Korea, jy koop die werk agter alles, jy koop alles, sien jy koop nie net die garment. So ja, En pricing ingesluit is. Vir my voel ek persoonlik elke brand het sy eie target market. Verstaan? Jy kan nie kyk tot mense wat nie kan betaal vir hulle standaarde. Ek is alright, mense het hulle eie opinies en mense koop hulle eie. Dis kom mense by Woolworths koop en baie mense koop by Shoprite. Van Woolworths het hulle eie target market. Mense wat aan Woolworths stap, verwag jy die 'n Starpik chicken, dit is jylle as soos 'n farm-based chicken by rainbow aan? Yeah, I want that rainbow, nigga. So I know what I'm talking about. But hy's wat het is. Jy kan nie verwag dat 'n Woolworths produk is dieselfde as 'n Pick n Pay produk. Maar hulle het hulle eie target market. En vir hy sal ek sê, ons doen baie goed. Ons kan vir almal kyk. Ons kan vir mense kyk wat gehad het en ons kan vir mense kyk wat nie gehad het nie. Maar die main goal agter dit is, ons probeer die brain so kwaai maak dat enige persoon dit koop. Hy lyk asof hy straight uit Louis Vuitton verkoop. Straight uit die gallery. Maar hy's maar wat dit is. En ek wil ook dankie sê vir die mense wat basically ons video's push vir ons, soos in die goed reset, die goed repost, al die goed. Want ons weet baie van die mense wil graag vir ons support, maar hulle het nie die finansies nou nie, of ieder soos hy nie. Maar ons sien dat julle sê ons goed, julle repost is goed. Die beteken op ons baie. So, ek wil vir julle dankie sê. Ja, so ons almal weet ons almal het ook maar blind spots in die lewe. So wat dink julle, waar kan julle verbeter in julle brein? Waar kan ons beter? Jo, ons gaat baie goed nog raak sien. Many stap voor. Ons gaat baie goed nog raak sien. So dit is baie goed wat ons nog nie raak sien nie. En ons is nog self blind van dit. So al die produkte en al die goed wat ons nou al verskaf, het hulle eie foute, het hulle eie goed. Hy is dinge wat ons nie kan jaag vir. Ons kan nie jaag. Dat ons nie weet hoe om ordentlike screenprint te doen. Ons kan nie jaag as jy weet hoe om die screenprint te kieën nie. Maar ja, ons het iemand gesukkel om 'n screen skoon te maak. Ons eerste screen gebruik en toe klok ons die mis.
ons wel die screen skoon gemaak het met water. Ooit is in bullets gehad dat die screen het die eie screen klip. Want as hy kompres is, ons Wat is dit alles? Screen stukken. Dit is wat ons gedoen het in maand. Maar hy het vir ons geleer om nog steeds te werk met wat ons het. En ons het klaar gekom daarmee. So, ek wil net weet, julle einddoel, wat sal dit wees? Gaan dit stop by 'n clothing brand of gaan dit uitgaan na 'n vriend se huis toe? Is dit wat julle beoog? Ek dink meer Western IP is die franchise. Wees in EP as die firm. Is die franchise en Grace is die Dis die brand. clothing by. Verstaan? Dat kom maar net by. As hy sê as 'n franchise. Maar ek wil net vir julle dit verstaan. Ons is nie 'n fashion brand. Ons is basically 'n streetwear brand. Streetwear. Mixed with a bit of everything, bro. Ja. Soos ek weet, né, het julle nou onlangs 'n dorp gedrop. So, ek wil net weet, hoe het dit gegaan met daai dorp? Sorry bro, wie oor man, I don't know. Soos ek mos nou weet, het julle onlangs gedrop. So, ek wil net weet, hoe het daai dorp gegaan vir julle? And you will say this on the voice, you don't say that. Nigga sê dit. Hey, jy die dorp het baie it's taken. Nigga, shut your bitch ass up. We sold out, bro. We sell out Sold out, nigga. We in a done. week, 5 days, bro. 5 days, bro. Vanafste Grace-dorp aan die history. Hey, bro, ons het nog Aan nooit die zoiets history. gedaan. Ons het nog nooit zoiets gedoen nie, bro. Weet je wat, bro? Weet je, ek check wanneer. Hou jy tell Weekend is done. Oh, wow, okay, dan kan ik kiezen hier, ja. Well, you know, ek sit wanneer by die week, ek check, joh. Of weet ek gesê, ek is proud op myself, maar hoekom, vir dit vandag te kom. Ja, maar dankie vir die models ook. Shout out to the man. Hulle goeie Shout out to the man. fotograaf. Shout out my nigga Conweezy, bro. Kijk, ek wil allemaal een shout-out gee. Begin sy, aan wie jy kan sy nou dink. Mike, Ashley Michaels. Ashley Michaels Yes, is white. Galantum. Yeah, shout out YB. YB. Yeah, shout out Heather, bro. Shout out Cullen, bro. Shout out Saya DJ, bro. Nazir. Shout out Nazir. And shout out Kian for being behind the scene. In een fotograaf. Ja, en shout out Conweezy, bro. En jylle, Kan ek wees, Jy wil ook vir meester dankie sê, want ons is die studio gebruik. Yeah, that's what we did the shoot. Yeah. Holla at Mister, bro. Holla at him. Yeah. So, is that a wrap? I think it's a wrap, bro. Yeah, we did good. Hey, say something to the camera because you never say something. Something. Yeah! Let's get it. Yes guys, en wie is dit dan? Ons is die saam, wees in die P. Kon bij haar, wat is nog? So die laatste. Denk je aan hij moet kijken. Hij is nodig. Oké. Wat is om jou weer? Kijk. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. I want you guys echo. And I need you. And I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me.